stoel en dan mee. Nee, doe kost mee. Ja, ik kon hem mee. Maar ik nou ook het daarin? Ja, erin neem het minuut. Doe maar, ren maar terug. Ja, nee, dat is gelijk. Nou. Ho, ho! Net als hier, donder. Dan vallen we er achteruit. Zo. Hebben we het wat in de macht? Nou, vind je net een mooi systeem? Doe maar. Dat zit je vertellen, dit heb ik al je zelf betaald. Ja. De strip is de zegenleider. Wat heb je dan betaald? De strips, hè? Heb je die speciale online voor de Christversiering? Ja. Dit is ook zo speciaal online. Wat heb je mooi, Christ? Maar ik ben Christ, ja, ik vind een hele mooie leuke tier. Dat is de mooiste maand van het hele jaar. Ja? Ja. Waarom? Ja, jongen, dat kan ik je net vertellen waarom. Ik vind het zo leuk altijd in december. Ja? En het is een hele korte maand vind ik. December is een hele korte maand. Echt weer. Ik ken er ook niks van meisje. Vind je de kerst net mooi dan? Ja, nee, prachtig. Nou. Maar ik vind dat zo verrekte koud. Ja, dat brengt het, hoe nemen we dat, het hier mee. En het is winter. Het is winter, je kent net in de zomer horen. Met lange dagen. Nee. Oh wel. Nee, dat is ik zo. Oh. Zie je het wel? Maar vind je dit dan netjes bij de goot en los? Ja, dit is werkelijk een wonderlijk systeem wat je Nou. maakt. En dan heb je een bodem aan uitbetaald, hè? Want die kon er net opkomen. Hij zei tegen mij, hij zei, Appie jongen, wat best toe een tanker, zei hij. Wat best toe een tanker? Ja, ik zei ook, jongen. Ik zei ook, als mij net hier is, ik zei dan hier, nou ja, dan kan het Safia net. Nee. En dan lag het er, jongen, en dan lag het er. En dan had er de meeste willen. Ja, een mandje. Nou. En wat zei je nog van mijn werk? Schitterend. Oh. Had ik het dan vertellen aan mijn heren komen nog net? Ja, ja. Oh. Hé, ik ga dan niks meer zijn, hoor, hier. Nog een schitterende tuin. Nou, zou je dat? Zullen ze mensen ook erbij krijgen? Hè? Ja, noem maar eens watje. Ja. Die komt net. Ik denk net, hij zit al op zijn nachtplakje, dus wat dat betreft. Meestal hoe dan, we gaan ook krijgen de lampen weer ronddienen. Maar het kan wel eens wat er nou komt. Maar gewoon wij. Gewoon wij flinten hem een hele dag achterna. Ja, werkelijk weer. Zelfs als we op een koffie zitten in de kantine, dan gaat er mij. En gaat er mij in de kantine. Ja, dan zit er op de tafel. Hoe is die dode satellorenkamer? Hij is een keer onvlieg in de kamer, twaalf heel hier alleen. Ja, hij is nooit de voortgang. De meesten die komen en vliegen die dood eerst vlak over de hol en die schrikken. Maar de meesten die het weten, die vragen al van, goh, hey, hebben die dood hier ik nog? Ja, dat is, op zich is het altijd een mooi punt om even die dood aan te halen om een gesprek te beginnen. Zulke soort dingen. Nou, ja. Het brengt het hier zich altijd in wat. Die had ik net alle tien meer, of wat? Nee, je bent goed geïnformeerd. Of niet camera's, Jules Kert, maar je had, met de poort had er tussen de door zitten. Want hij vleeg mij achterna naar het kantoor daar. En toen
ziet er op het door en ik zie hem nooit zien. Dus ik klap die door dicht. Ja, wie al je bloer. Hier een beetje. Maar die had het wel leeft. Je had het toeleefd. Ja. Dat weet je er al. Nou, wie er al. Dus dit is hem. Hij had ik al een keer onder de heftruck zitten. Toen dacht ik van, hé, daar waren een paar veren. Toen had ik wel 3 of 4 dagen had er boven de door zitten in een hoekje. Maar hier is wel bekend, dus als een beestje er straks niet meer is, dan zou ik nog wel weinig hebben.